In Sint-Niek wordt alles kleermaken voor de allegorische optocht van morgen. Maar op de achtergrond speelt het nog heel tijd de nijsleep van het incident begin augustus. Zo'n 50-jarige inwoner van het dorp riet in op een groep jeugd. Ze zou dat dien haar dat zij en haar hoen narren waren. Een van de jongens rekken zwier verwoenen. Hij is intussen boeten levensgevaar, maar had nog een lange wij te gaan. Het onderzoek rint nog. Justitie zei het nog enkele weken nedig te hebben voordat ze besluiten dat de vrouw Wollersnet vervolgen wordt. De impact is hoe dan ook grut. Ek op de jeugd. En daarom wil de burgemeester nou met haar praten. Dat we dit net weer hamotten in het dorp. Maar wat zeker zo wichtig is, van ja, er is een hele incidentbad. Jongens, praten met elkaar over en laat dat er eens uitkomen. En hoe jouw dat een plakje? Want we moeten alle met elkaar. 40. Alles wat er wennet nou. Alle 200 jongeren van Sint-Niek persoonlijk spreken is geen optie. De burgemeester denkt om bijgelijk zijn seeltje in het dorp. Daar wilde de jeugd te gerne met een van haar ouders in een slettenbijeenkomst spreken. Dwarfsbelang stiep het de toch wel opvallende oproep van Alberts. Ja, we weten net wat eruit komt. Maar daar toch geen ouders en BMI denken om te zien van ja, wat is nodig en wat kunnen we erin beschutten. Ik denk dat hoe we ermee omgaan, dat verhoren kan. Het gedrag van mensen verhoren nooit zo bot. En de cultuur van het dorp ook net. Maar wel een slagje maatje. Laten we elkaar wel op tijd meenemen als we sjuggen dat iets net heel goed gaat. Want dan kunnen we het op een hinderreis oplossen. En dan hoort er geen politie bij en justitie. En dan kunnen we een hele hoop ellende voorkomen. Nou, dat zal de kern van het gesprek wezen. We verwachten een maximale opkomst. En we hopen dat we op deze manier achterkomen kunnen van wat leeft in Sint-Niek onder de jongeren en wat ze nodig hebben. Wanneer de bijeenkomst met de jeugd van Sint-Niek plak vindt, is nog net bekend.